Wat een timing zeg. Ik ken hier rappen te matten or improviseren die van mijn allerdoopste rhymes zet. Hey yo, ik vind die lines zo vet. De samurai aan de mic en mijn batu side is echt Eminem. Je weet het Kalawai gemaakt, zo had dat hier gaan. Yo, ik snik dus geen saaie hast. Nee, ik zet een te lichter laaien, zo had dat hier gaan. Yo, ik kom naar al die dichters zwaaien, hallo. En moet het enter doen, zo had dat hier gaan. Yo, je weet het, vind mijn stem soms ruw. Want als dan kijk soms wat vele smoren. Dan kan in mijn kamer zitten, maar ik loop niet verloren in mijn gedachtenhang. Ik weet nog alle sleutels zijn van de kamer, zodat ik ben bij. Je weet het, yo, ik midden aan mijn doel. Heb het gevoel, yo, het is onderkoeld. Tot dan kijk het hier nu doen, maar yo, dat is hier goed bedoeld. Ik heb het niet voorgeschreven, til ik dan die man dat pezen. En ik heb me dus bewezen, bieden deze. En fucking de honk, ik gewoon verder. Uit mijn eigen tempo, je weet het, ik zie geen herder. Ik zin ik ook geen schaap, ik zin ik kinderlijk de bergen. Hetgene tussenin en je weet het, niks te verbergen. Ook al zijn bergen soms al voeten klem te beklem. Honk, ik gewoon er tegenin en tegenaan. Ik ken het wadden in mijn hand. Ik weet het, dank ik hier gewoon weg de kans zoeken rim. Maar ik ga hem weer een land tussen de punten maken en kan trappen worden. En ik plan hier dus niks uit. Oké, er zit dus iedere keer een pauze tussen. Een rare hip-hop, jazz, chill beat. Misschien een keer te anders pakken, ja. Piano, hip-hop beats. Welcome to the orchestra. Trip-hop, jazz-hop, ambient. Sounds dope, man. It's sounding so dope that I just switch the language. You know that I'ma try this and do it all for the top of the dome. And like this, I get it on with the miggity microphone. It's like sick the way that I come through with the disease. And I try to get rid of all the fatigue. The name is Sam Riggedy, how they spell it on the Facebook. I don't know what to do, but I am swelling. I'm telling a lot of folks that I am here to persevere. Yeah, you know my sight is clear. I see a lot of things, my eagle eye vision is focused. The way I'm coming through, you know I'm putting it in focus. I'm repeating the same word, but does it matter? Doesn't matter, man. You know the same curses living upon our face, upon the earth, upon the face of the earth. Sometimes I'm absurdly observing the words, and I am getting somewhere stuck inside the verse. But does that really matter? I don't curse, and if I do, it's necessary to embrace my statement. I realize this, that I've been holding on to verbal inflation. Does that matter? Inside my basement, I see people don't realize my situation, and what I'm facing is no station, a space station. I'm going on with the gas mask upon my face. And yo, I try to embrace all the people that are standing around. This beat is fat, I don't know what I have to say, but you know that I need no Mac to be popping off a lot of bullets. The Glock is not present in my hand, full of it. Not full of it, don't know what I'll be saying, but you know that it's the fullest clip that ever been presented since the Gangstar album. This is how I do, you know I got my style from listening to MCs like Big L. He did it in the freestyle album style from, you know I have these memories inside my damn mind. And that's why I try to ultimately design my own plan and network. I get served on the miggity mic, and yo, I let those people know that I'm been distracted with flows because Joy was typing something that comes on my iPod. That's something new now. I might try to stop and get these notifications so I wouldn't be focused on anything else but inspiration that is stuck in my mind. This is how I do, and yo, I rhyme from time to time in another language. This is how I do, but yo, I'm wearing no bandage cause I'm not having no mistakes. And if I do, then I look at them as something really great. The imperfection makes it purr like a kitty does when he has a lot of fur and is laying on his back. The shit that I'm saying might sound absurd, but it's not whack. And if you think it is, you might not understand it. It doesn't matter, man, sometimes I am outlandish. And I know it doesn't really come together on a show when you don't believe in yourself and self-confidence. Hey yo, I'm thinking about the knowledge, it's necessary for me to read some books and then let it go.
and be shook, amazed by all the people and be dazed about this amazing space that I embrace. This place that's filled with stars. My mind is like filled with bars, skilled with cards like a magician. I come true and I'm always steady fishing. Not like fish and dragon, if you know what I'm talking about. And yeah, you know that my decision acting mechanism is in full position. This is how I do when ignition, I let loose and then I get to samurai, you know I always step to the miggity microphone. I feel like it's a break time. Yeah, play time. Yo, ik zit de wegvloed, ik zet een onder recht uit. Ik zit hier te chatten op mijn scherm met de other fucking matmus. Freestyle, ik drop hem op de drum, zo gaat dat hier nu gaan. Ik ken ik alle dagen fun, waarom? Ik investeer in die grove funk, zo gaat dat hier nu gaan. Yo, ik ken een fucking blunt in mijn hand, is heel wauw, want het is niet puur gerold. Maar dat is geen probleem, want ik hier over mijn woorden van. Of strukkelen, ik dukkel hier nu weg en het was heel diep en echte precht. Al moet ik strukkelen en even pauzeren. En dus nu wat puzzelen met mijn woorden en soms wat eraan. Dat is een probleem, want ik brein het wat aan het verhaal. En het gaat openkomen, op het einde, het gaat overkomen. Lik hoe dat moet in jou de bende van maanden die hier achter me staan. Zijn ongelooflijk en daarom blijf ik hier gaan. Het is die positieve energie ingetapt in de zonne, lijkt dat jou hier zo schreven. Op die Japanen zo dan en mensen moeite beschreven over de dingen dat ik doe. En jou mijn stem probeer ik hier nu te laten helden zijn gestemd. Hoe het rechte getoond en ik toon de toon van mijn stem. Het moment dat ik dus de hoon en verlaten en gewoon een lekker schoonheid proberen te delen. En jou de kaarten zich gewoon aan het schreeuwen. Ze laten troon los in de toog van de storm en proberen hier mijn stemmen te vervormen. Bepaalde concepten komen weer in mijn teksten, maar dat is geen probleem, want ik relativeer in de raps. En ik probeer te innoveren met tekst, zo gaat dat hier gaan en ik integreer me. Echtste, diepste, letterlijkste voeling. Al zou het dat hier gaan en joh, ik heb geen onderkoeling. En toch zo'n ik hier in de fik kunt staan. Je weet het toch dat dat hier is gegaan en jou geen middelmaat. Ik kom ik hier nu binnen via binnenbaan. Zo gaat dat hier gaan en joh, zo zit dat hier nu in elkaar. En inderdaad, het is te zwaar en het is belachelijk hoe dan hier op de mic komt en het lijkt zo gemakkelijk. Maar waarom is dat? Omdat ik gewoon los sta. Ik zie ik een antenne die puur gewoon vlot gaat. Er komt die respiratie binnen in mijn hoofd. Ik zie het niet aan het pezen, want ik zie gewoon weg verdoofd door het gevoel dat me overmand, overmarst. Dan zou het hier gaan en joh, ik weet soms niet wat dat er hier aan het gebeuren is. En joh, een groot verhaal probeer ik te scheppen, blik de overdote totempaal. Ik zat even los omdat ik op totempaal pezen worden van de fors. Ik kan niet pezen van voren wat dat er komt, zonder dank ik echt een pezen en ik weet niet waarom. Het is in mijn gevoel, joh, het is dus op de tas. Dank ik deuren blijf me gaan en jouw patroon zit hier vast. Ik heb geen vast patroon nodig of lastige ding. Voegen we hier nu broodnodige shit te gaan proberen te spreiden. Zo gaat dat hier doen en joh, die negatieve shit gaan vermijden. En yo, ik laat me dus niet overmijden, want al die vette shit ga ik vermijden of overweven. En soms zeg ik dat wel, maar dat is niet slecht bedoeld. En dat is gewoon een woordspel, wat dat ik dus in gevangen zit en vast achter mijn bars met tralies. En yo, ik ken dus al die dingen hier gezegd. Select Mohammed Ali, hoe dank ik hier nu ben, kom selectie aan Kali. Wil ik dat hier pees van ik weet het niemand tralies. En ik ga op gereend en joh mijn valies. Vul ik en ik heb gewoon bagage. Honk ik op de beat, kom creëer ik een ravage. Ik kill geen beats niet meer, ik schep mijn leven. Al zou het dat gaan, ik ken die bar wijze zeven op de upzoek naar de verloren dit cd. En yo, ik hoop dat je hier hem tussen gekregen, dat je me bestelt. Ik zie geen slangen, maar dan hang ik hier door de jaren een postkist vervuild. Een postkist vervuild, dat was raar voor te zeggen, maar het is geen probleem. Ik kan hier handen baren voor het duidelijk uit te leggen tegen hitter. Zo gaat dat hier gaan en joh, mijn broers zijn nog witter dan ze waren in dit, maar toch is de bedoeling dat ik hier aan het einde kom van mijn tocht. Voor opnieuw te beginnen aan de nieuwe weg. Ik ben bij het water staan. Aha, natuurlijk.
Dat was wel een dope mix, jongen. Fuck. Joy die is vandaag. En ik heb een beatje produced en maar 24 bars geschreven onderweg naar hier of zo. En ik heb er juist 24 gepend. Ik heb dat opgenomen en juist gestuurd. En yo, ik zit in Ossan achter de steur. Geen caviar, maar toch zit ik achter de steur. Geen caviar, jager, stapje, ik zit overstuurd. Soms komen woorden binnen. En yo, ik weet niet hoe dan ik nooit bemin. Met de intentie van mijn raps. Op het moment dat ik buiten kom en gewoon chatten op de natuur. Ik zou dat even zwaar moeten doen. Ik zit al op een bepaald niveau, maar het is nog niet met hetzelfde gevoel. Schrijven, dat is like ik. Dat is geen facet, niet iets dan ik en. Dat is gewoon ik, mijn stem. Het is wel dat ik op de beat leggen, ongepezen. Soms op de beat dragen, soms bluff ik maar reizen. Lekker cake, een space cake, dus ik kan spacen. Like Kevin, een witte kijk de eisen van de mensen. Like Devin, zing gewoon de dude. Er zijn 9/11 moves, gemaakt voor mensen. Te indoctrineren, te manipuleren. We moeten proberen te anticiperen en administreren op de juiste manieren. En weten we dat er een bus of komt, moment dat we vergeten. Dat deze wereld ongelooflijk is. Dat slecht pijzen voor jezelf echt dodelijk is. Dat is geen cliché of een makkelijk aforisme. Dat is de waarheid dat ik hier spitten in jou. Het cataclysme waarin dat de wereld vastzit is dat ze te weinig vertrouwen en een heel klein beetje te veel arrogantie als ze soms moeten showen. Ik weet niet hoe dan soms gebeuren op fundamenten moet bouwen. Maar proberen gebeuren het werk, want is dat, want dat is min dat. Meer dan dat kan ik het niet zeggen. Behalve onder nieuwe beats komen. Zie dat het niet komt. Ik voelde dat hij hier ging dromen. Natuurlijk. En jou die omgekeerde snare of het wat anders liet er gedaan. Mijn kop boppen. Koorden aan het pezen en het gaat opkloppen, opstromen. Dus ik moet gewoon gaan. Zo gaat dat niet doen. Jou, je kan me lekker gaan verstaan. Hopelijk is mijn stem luide genoeg. En is het niet gewoon, dan gewend als nog eens vroeg. Met mijn oren dicht tegen mijn scherm zit te chatten. En yo, misschien moet ik gewoon wat dichter spitten. En is het over beter verstaanbaar voor de meisjes. En yo, ik zit in een andere dimensie soms te pezen. Gewoon wat te reizen. Zo gaan we dat doen en yo, ik moet niet vergrijzen. Like de maatschappij, ik blijf me gewoon jong van geest. En zo gaan we dat doen, ik zie like jong, like Carl. En yo, ik probeer gewoon verder te gaan. Ik zing hier op een brawl. Like dat ik dat nummer echt genoemd met een joy. En yo, ik ken van hem ook nog wel een boy. Ik had van one mic stand, maar ik ken er meer dan one mic stand. Yo, ik ken ik zeer aan mijn hoofd, donc ik wezen dan die rappers niet willen leren. En weten wat er gebeurt als ze nog met meer ontlopen komen. Je moet dus niet gaan verbergen, je moet gewoon proberen jezelf te verschermen. Je moet het appreciëren en af en toe een schoudertje gaan kloppen. En nee, niet gewoon floppen met pijn van goddamn. Dat was gewoon een mis, het is een fouten. Dus je dus niet vergist. Een foto is niet mis, een foto dat is een kans voor te leren. En yo, we zijn hier dus met meer en vermeerderen te voelen. We zijn hier met de menigte alleen en niet. Nee, we proberen al verenigen. Like vereniging. En yo, ik doe niet aan berekening, maar af en toe misschien wel een pauze pakken. En soms moet ik de flow wat rapper gaan zetten. Ik weet niet dat ik bouwvakkers kan tonen hoe dat ze me metselen. Ik weet niet wat ik doe, maar yo, op ieder potje past een deksel. Dus check it, hoe dat ik hier flow, mijn emotie in mijn beat steken. Want ik kom er moe en gewoon vertrouwen. Dat dolle woorden, het moment komt, is echt grof. Je weet het, dan ik hier nu nog gewoon met mijn stem. Tom, stem, lekker tom. Zonder rappen, yo, ik zit een drummer, ronk ik rom. Lekker brom, beer, ik kom gewoon een vlotte die beat off. Zo had dat hier nu gewoon, ik kan ik beatboxen. Maar ik moet dat hier niet doen, ik zit aan het freestyle, je weet het, yo, ik voel me lekker goed. En yo, mijn oren, af en toe roe erachter, ik weet niet welke, maar ik ga niet harder. We gaan weglopen van die man, ik zin ik geen pachter. Ik heb het nu gekocht en je weet het, yo, ik ga wachter. Verder, vodder, oh, een nieuw woord het gevonden. En ik zin dus klaar voor gewoon ver te gaan. En ik zin ik heb vandaal, maar ik ken de vandalen. Nu in mijn rugzak zitten al die verhalen dat ik scheppen betaal.
Zo gaat dat hier niet doen en ik doe dat hier totaal. Dat is allemaal volledig, kom niet in on. Ik probeer in iedere tekst gewoon wat inhoud te steken. En daarom kan ik gewoon nu niet stoppen. Daarom bluff ik verder te gaan bewegen met mijn kop hier op en neer. En ik dan poppen mijn lotten met mijn gevoel. Zo gaat dat hier gaan en ik zie ik old school. Lekker motherfucking Karel uit de fucking jaren Chester. Dat ik eerst vlogen, want dat was gewoon het beste. Ik zie ik kennen, besten van het westen. Ik organiseer dat en ik kom met niemand testen. Ik probeer gewoon mijn beste te doen. Dat is het beste dat iedereen hier nu kan gaan doen. Alright. Alright. Joy Schrift. Killer Karel. Vet wij. Thanks homie. Yeah. Gaan we Gelukkig kwam er een lange intro uit die beat. Ik voelde dat Joy op dat moment ging klappen met het moment dat die stilte kwam. We dan kijk perfect kosten tippen en babbelen. Knabbel en babbel, dat was een serie van vroeger dan bekeken. Het doet me pezen dan ding like Freddy Krueger. Ik heb ze allemaal gezien, dat meisje met haar stem. Die rare liedjes dat ze zongen, ik ken waarschijnlijk nog de lyrics, dan kijk even zo gaan pezen. 1, 2, Freddy is coming for you. 3, 4, you better lock the door. 5, 6, you better take a crucifix. 7, 8, never gonna stay up late. 9, 10, never sleep again. Dat staat ik ergens in me vast, dus ik ken dat ik vele bekeken, dus ik zeg geen spast. Maar af en toe probeer ik gewoon verder te gaan en ik ken ik echt peunen. Ik ken een schoon meisje die boven ligt en mijn schone bedoel ik niet enkel van buiten, maar van binnen. Grote stappen zijn er gezet geweest, nu hebben we nus topen en ik weet dank is juist een lekker klus. Me zei mijn hand, vele gewoon op het gemak. We gaan nog semmerzaken, kan uit mijn dak, lekker schoorsteen. En dat is niet door ik geschreven, dat is linnen van voren. Dan tijdens het improviseren hier gewoon er insteken. Want ik ben geïnspireerd door wat dat die en mooi door heel zijn leven heeft geschreven. En die linnen is lekker al 15 jaar oud, dus het is wel zot dat die en misschien die nog niet Ossan heeft gebruikt en hem zoekt in zijn boek. En misschien heb ik hem hier nu geroept voor hem. Of geroepen, geroept dat is niet juist, geschoept of gezopen. Soms eruit gevloept en gekropen. En ik ben op zoek naar de woorden. Ik open nu mijn boek en ik hoor. En de vloek in mijn woorden, het moment dat ik gewoon proberen van represent hier mijn ding te doen. En ik woon een keer in de ilste crew. En je ziet me doen. Niet de hoe. Het is een didgeridoo. Flow. Australisch. Zo gaan we dat doen en het is magisch. Mijn flow komt hier af en toe dus lekker sporadisch. Check dat. Hoe dat ik het trek pak. En nog rijm. Mijn herhaal nog rijm. Dat vond ik toch nog fijn. Voor iedereen te kunnen doen en ik vind dat opgetraind. Ik kreeg een lekker 2 deuren. En ja, natuurlijk geen keuren, is Pixel Paradis. Dat is een nummer, dat die hem ging deuren steuren. Ik hoor de drummer, like andere ding doen. Andere fills, komt er triplets aan misschien, ik weet het niet, het is chill. Mijn ziel, dat is een kijk, ik ken geen ziel. Ik zin mijn ziel, ik zin beslist. Van deuren te gaan, ik kan erover beschikken over woorden, omdat alles gewoon geconnecteerd is. Er zijn geen grenzen of barrières. Ik zit net niet op zoek achter een carrière. Ik zit net niet geïnteresseerd in geld. En dat is niet gewoon een cliché. Dan kijk ik tegen jou vertellen. Nee, dat is de waarheid. En daarom hoop ik dat dat een heel klein beetje heeft dat mijn hoofd klaar ligt. En daarom ga ik hier zwaar zin. Heb je die vingerbewegingen zien? Misschien moet ik wel bij hen scratchen. Misschien moet ik me matchen aan het wie anders zonder de blind date. But sometime my rhyme's great, a new beat and I had to switch it up because blind date is an English word and it's tough to find something cool in the Dutch language. Hey yo, I don't hold no anguish. I vanish in thin air, deliver you a lot of things and sometimes I try and shiver.
No, I don't. What the fuck am I saying? You know my liver stays cold hearted, not under control of what I'm saying. And you know I'm so retarded when I'm not coming up with the words that I just need. So I'ma come true, and you know that I'ma proceed like that dude I know from Brussels. You know I got no muscles, but still I'm coming true. Yeah, you know the hustle is always in my mind. I try and struggle, I don't do it solely, I do it double. I do it for the people that wanna get out of that motherfucking bubble. You know I rumble in the side of the jungle. I use those words before in like a same structure. I know I have no remorse over the things that I'm saying, because you know it's just a score that I'm delivering to you, like musical fragments. This is how I do, and yo, unusual fractions of my life is dripping inside this page. This is how I do, and yo, I'm flipping and gripping inside a gauge. I had to burp, but I don't know if it's coming true, and yo, absurd that I have to do this. I'm sorry, yeah, you know I had the lyrics in a curved manner. Yeah, I'm not Bruce Banner, it doesn't matter, cause it's energy that I'm spreading all around. You know I have no tendencies to say that I'm the best MC, because I'm not. I'm still steadily learning every day. And yo, the plot to the end of my story has not been written yet. I'ma come true, yeah, you know I need no cigarettes, but still I smoke them sometimes. It's not really good, but you know I'm peaceful inside of my mind, and I try to keep everything in with a control, a balance, something more. I'm looking for the perfect word, equilibrium, something like that. Doesn't matter, yo. We got the baddest flow. I got respect for all animals. Yeah. The beat is steady dropping, I'm coming through with lyrics and I'm not popping and locking. I can't do that, I don't break dance, but I'm keeping it real. I don't have a fake stance. I don't do this when it's not in a certain sarcastic way or plot, raveled inside a theory. Sometimes, you know, the relativity that is inside of my house keeps me focused. This is how I do, I'm like a fucking lotus. Why did I say fucking? Cause I needed more syllables to fit with the flow that I adore. Ending up upon the snare or a little more, going in between, and you know I got the score. Like Jordan, you know that I'm performing the illest of enormous performers, notorious flows. I got it coming on for y'all. This is how I do it, yo. I steady make a fall, and I get myself up, I pick myself from the ground, and I deliver some of the illest of sounds. Yeah, I literally live in the underground, cause this is my basement. You know I fucking sound like I'm retarded when I'm saying all this shit, but I'm leaving you scarred up like a tattoo artist, like elusive, with elusive flows. And yeah, you know that it's intrusive. It's gonna be breaking inside your mind, and I'm coming with a design. It's like I have a piano in front of me, and I'm trying to fucking see if I can maybe add some to the beat, and yo, I gladly try to make something nice and enough precise, cause it's not easy to do the things all together. You know I see these flows happening, using my words. This is how I do, and yeah, you know that it's absurd. Everything is sounding false, and this sonant, this consonant, not consonant. Don't know really what I'm saying, not constantly coming up with the consonants that will be needed to come true. Yeah, you know I'm steadily repeating. That's not good, it's not really sounding like it should. And I'ma do this shit, of course. This is how I do it, the force, so yo, it's raw.
trying to play piano and rap. This is how I come true, yo, I'm bringing the facts. Samurai, yo, my lyrics is fat. This is how I do, you know that I am trying to flap and flip, flop the veins. This is how I do come true when it's insane. The way I kick the shit, I'm not religious with it. You know I'm intricate with flows. I try to oppose everything that's happening, and yo, I try to compose while I'm rapping. I'm steady backstabbing. Samurai be coming true, you know I'm steady rapping. I'm not composing a beat, the beat is playing, but I'm playing some of the things that I'll be saying. I'm saying some of the things that I'll be fucking playing. Cursing again, but yo, you know I'm steady swaying with my technique. Swaying deck if you caught that one beneath. Ayo, the decks is steady. Using the phonogram, this is how I do, you know, I try to hold my stance and go back to the lyrics that I'm providing for you up on the track. That was wrong, it doesn't really matter, I'm not focused on the song. I'm just sitting here, I'm chilling with the hip hop shit, I'm steady feeling. Everything is cool, I'm not trying to follow rules. I try to do the shit, this is how I do it. Yeah, you know where the movement is. It's in your soul. Hey yo, keep it under control and try to fit the shit. I try to innovate inside my rhymes. I don't know what I'm saying, but I'm steady, I'm divine. Proberen misschien nog wat te veranderen. En yo, ik proberen wat te spelen, maar ook behandelen. Mijn piano niet let mijn stem. Ik hoef er niet genoeg, dus ik kan lekker gewoon wat rem. Maar toch denk ik bekend. En voel ik dat het hier kan kloppen. Maar we proberen te gaan en wat te droppen. Verschillende noten spelen en noten kraken. Hey yo, ik moet me niet vervelen. Ik moest even wat gaan doen, ik zit op afgeleid. Maar ik heb je kinderen ingeleid, want ik ben uitgeweid. En je bent ingeweid. Zorg dat je nu doen, gooi me nu in de strijd. Dus ik hoop dat je me verstaat en me kan volgen. Hey yo, ik sta als een paraat, like een soldaat. Maar ik volg niet gewone regels en commanderen gedachtenwegels. Nee, ik vind dat niet cool. Hey yo, ik doe een keer gewoon het gevoel in mijn bureaustoel, mijn hoofd cool, zag dat hier nu gaan. Hey yo, ik kon de flow, cool. Very simple shit, you know. Misschien zet ik de zier op mijn piano. Ik zet in mijn piano. Ti amo in Spaans. Natuurlijk was die goddamn beat gedaan. Maar ik kreeg eigenlijk niet van de info los. Ik dacht aan mezelf dat het eigenlijk wel de intro was. Dus daarom speelde ik eigenlijk wel simpele noten. En joh, ik kan het hier nu overhouden.
met mijn eigen souplesse. Zouden we dat doen, yo, geen keurslager, maar de finesse dan ik hanteren. Die is cool, dan zouden we dat doen, yo, ik voel me hier nu gestoeld. En argumenten, omdat ik hier niemand probeer te representen. Hebben we mezelf, of mijn crew misschien natuurlijk. En yo, de geurkrup in mijn neuzen. Ik kan de soesten in het wat te drinken en ik weet yo, het moesten al langer. Aan de andere kant en gekeken wat water. En yo, ik kan dat nu begrepen. Transparant, totdat dat in de west in hier ambulant. De flow is ravissant. Ik kan ik up 2 wielen bewegen, lekker damn caravan. Ik zit niet too tired, lekker caravan. Je weet wel too tired, lekker voeten gaan slapen, ben hij. Maar zo gaat dat niet gaan, yo, ik zin ik hen hij. Of hen hij, Justin. Yo, Justin Bieber just told me that he wanted to collaborate. Well, fuck it, do I really need to elaborate? I'm not gonna go up in that, it's a passive state for me to say that shit. Yo, I have to hate on those people, not on him personally, but goddamn the evil that is spreading around in those songs is keeping me out of control and I lost it all. Fuck it, I'm not focusing on that shit. I keep it rugged and raw like the Wu-Tang does back in the days. And now back in 2017 they do it still great. Ooh, that lo-fi shit really got me buzzed. Goddamn, I'm not chilling in the club, I'm sitting at home in the basement, used to be in the attic. You know that I'm creating and I'm trying to make a statement. Nothing here is gonna be a replacement for this. It will be something else. Yeah, you know that I'm not fronting well enough. Not doing any battles anymore, but you know I did plenty. Joy said you should step up again and do some freestyle shit, cause the people wanna see you. Maybe that's true, but I don't really care. Maybe I do, it's not that I don't really care, but it doesn't really matter that much to me. You know I'm not gonna go up and batter. I could do that because I love the battle. All these MCs and yo, I leave them rattled in a cage like a rattlesnake, and then I try to dump their bodies in the lake. But that's the furthest that I'd go, and not further than that, yo. I'm not talking about the crack hole, this is how I do it, yeah, you know I got no whack flow. I'm Michael Jackson, so I ain't no wacko. Wacko Jacko, yeah, you know I strap those motherfuckers to the floor. And just to reiterate myself, man, maybe some more. Wacko Jacko, what a fucking name, man. They destroyed his life, he had nothing to blame. He was an insane artist. They try to fuck with his capabilities of making the market bigger than what the product should be or the commodity. I mean, people like him are sort of like an oddity. I'm still steady on my odyssey, keep going. I believe in the philosophy of letting go and don't do too much of the psychology. Let it all loose, the monotony should be gone, and this monopoly of big companies should get a lobotomy. The lobbyists should get lobotomies. Hey yo, this beat is super dope. I'ma come through with the oopa doopa flow. Yo, mijn shit is lekker rauw. Zo kan ik doen, kan dat hier nu onderbouwen. Mijn fundamenten liggen onderbouwen of ondergebouwd. Dat is hier nu ondergebouwd of onderbouwd. Het is al gelik. En yo, ik vind die talen zo chic. Danken bluffen platten eraan, lekker chiclette. Je weet het, yo, ik pakken het vast. Ik heb geen katamaran nodig voor hier te vliegen, te surfen op de golven. Je weet het, yo, bedriegen. We zeven niet omheen, we zeven niet meer gaan liegen. Ik doe dat ook niet meer, dus yo, ik kan het niet meer kiezen voor het hazenpad. Ik heb de wegel ingepalmd. Ik kom ik hier nu een briquet in mijn palm. Soms drink ik bierstallen of wat palm. En yo, ik ben een fan van rookwalm. En van Primeur, Infinite Joy, Follow G, van Sibrand en nog wat andere boys. Gemene blieren, loffers en MC Riz.
Hey yo, die man komt nog zo grover. En Bruce, what the fuck was dat met die kleine dude? 15 jaar en hij kwam er met de ultra coole groove. Hij stond al van fuck it, hey yo, ik doe je gie. Hij kom je niet in de box in die betere MC. Kan die ultra chillen, mega dope flow. Hij stond al voor je en hij kwam gewoon de letter row. Dus big up naar die hassen en big up naar Thomas van de straten voor dat allemaal topen te verzamelen. Daar is een kot in de cinema palace. Yo, die shit is lekker graf. En big up naar Bouchard en Lemmy en iedereen die beurshops heft naar Bullet en naar de Penny. Beats van Antwerpen naar iedereen die bezig is. Hey yo, ik weet, ik ken een kleine tien. Dus wordt er niet meer rappen opgestampt. Hey yo, ik zie niet afgestompt. Dan ken ik hier de wereld in het vlakke van mijn hand. En dus je weet het yo, niet afgestompt. Lijkt dan kozijn, die dikke flow. Zo had dat hier gaan, yo, ik kon het niet nog troost, niet meer. Buiten de dien van mezelf binnenkort. Oh, en dan nu verteld, maar toch, wie had er lusten tot het einde van die redder? Had hier niemand bluffen kijken naar die shit, dan kijk hier zeggen. Een freestyle, flow, bluff ik hier nu zetten en ik bluff hem verder brown. Zodat nu afsteken of moet ik bluffen deuren gaan en misschien wel een record brengen. Ik zie jong wat geen fruit. Jong, le Karel, appel, Karel, jong. En die lijn over fruit en jong is eigenlijk van moeilijk, maar ik vond dat fruit toepasselijk, heb ik dan ging zeggen. Dus laat me er beginnen. Yo, moeilijk zei, eet meer fruit op blijf je jong. Dus ik zie jong, le Karel, appel. Karel, zijn appel van Newton die neervalt en ik blijf hem op bloeien. Lekker bloem als een stengel. Ik vis niet meer achter woorden, want ik heb de hengel nu achter me gelaten. Ik doe het niet meer als zwendel. Ik probeer alles te ontgrendelen. Hoor ik het open beat, toen zoek ik het sample. Hoor ik het open flow, toen zoek ik het ontgrendelen. En mezelf en zeggen van damn, ik kan dat ook. Maar ten niet dank zoveel bestuderen op. Je mag dat niet doen, je mag er wel van pezen, erover een heel klein beetje, maar toen moet je het laten verrekenen en jezelf door het los te laten. Dus fuck it yo, ik zit hier niet in die opgefokte fasen. Ik zit lekker op de mak, ik zit hier chill. De meisjes gaan niet onder het dak. Ik heb een frak aan. Maar hey yo, what the fuck man. Ik zit een vak man, het is een strak plan voor me te volgen. Je weet het, de yo is awesome. In orde wat ik breng. Ik swing en doe gewoon hier gemakkelijk mijn ding. We kist, samurai komt binnen, yo, ik zie vermist. Je hebt me nog langer niet gezien, maar binnenkort is er heel wat anders te zien in de scene. Yo, fuck nu, wat moet ik zeggen, ik weet het niet, moet ik zeggen, kut tu. De bezen in mijn hoofd, ik word een bezen over het Dr. Columbus. Kerein, ik ga 4 bars alleen, dat is niet goed, wat ziet, dan zit je vast en dan kun je niet improviseren. Improviseren gaat niet over bezen. Misschien in het begin dat je nog moet leren waarin, maar op het moment dat je dat lek onder de knie hebt, like een scheenbeschermer, toen moet je blijven gaan, gelijk een wegenwerker. En heel de bonen plat walsen, zo gaan we dat doen, yo, ik zit hier aan het kralsen, like Diana Krall. Ik blijf hem verder gaan, so Diana crawls inside of my mind. She's a real musician that works with Al Smith. I'm a physician that keeps on hitting, I'm never missing. And if I do it don't matter because I'm listening to all the adrenaline inside my body. I'm Bruce Lee with it, kicking karate moves. I said that like 10 million times. But Bruce Lee and karate and kicking it so fine. Of course, I'm water. You put water in a cup and it becomes the cup, my brother. Er zijn appels erbij. En de pink ladies. Wat? Is die am crazy? Appels erbij en de pink ladies. Nou ja, ga opeens dat niet ging meezin. Je moet de lokale bevolking steunen en de lokale boeren. Ja, ik zie je kreun van godverdomme ja. Dat is echt wat meer moeite. Maar dat groeit dus hier in ons eigen land. Super lekker. En de boeren vinden dat plezant dat je dat steunt. Is dat toevallig dat er like een hartje staat op mijn appel?
Yo, een grapje. Als ik het om eens omdraai, dan is het wat anders. Het is een hele dikke hamster, zie je dat? 2 potjes, dat is hier zijn kop, dat is hier zijn staart. Hey yo, welke flop. Hey, wat? Iedereen ik pa. We moeten even stoppen. We kunnen dat niet verkroppen. Ik krijg geen krop in mijn keel. Maar ik krop niet veel. Up. What the fuck? Een sandwich club, nou dit ik het niet meer. Het is echt door aspertus. Ik heb de vetste Russian roulette game gespeeld. Dat is gewoon maar Russian, dat reemde gewone op tussen, dus ik blushen, de vieren, kom je niet crushen. Yo, sneer aan het fucken met je mind. Ik ben niet blind, en ook geen blind spot. Of ook geen kleine blind in een pokerspel. Hey yo, geen die shine. Kijk dat de zon het doet. Ik kan geen fucking kut, ben ik. Het is hier warm in Bushido. Hey yo, ik kom hier met die zieke flow. Ben ik. En aan het eten samurai, dat is niet flink, zei je moeder. Spreek met je mond open. Ik spreek met je mond open. Hoe je kunt spreken met je mond toe. Het is eten met je mond open. Goddamn, je ziet soms goed bezig, vindt. Goed bezig. Oeh. Die sfeer doet me pezen aan een film van Darren Aronofsky. Misschien is de muziek ergens vooral van Tchaikovsky. Yo, ik zie eigenlijk geen optie, maar mijn flow is kristalhelder. Lex Swarovski's. Dat ging dus zeggen, maar het kwam er net niet uit. Er was echt geen optie voor dat nu te doen. Goddammit, yo, dat klopt niet. Misschien zou dat kunnen grof zijn. Maar yo, gast, nee, yo, ik stop niet. Ik blijf hem gaan. Natuurlijk, versta alsjeblieft waarom dat hier nu voor mij allemaal omgaat. Ik wil net niks bewissen. Ik doe dat graag zo die camera kan uitzetten en mezelf bluffen. Ogen tot me scharen met de flow. Bluffen, rauw. En yo, het bussen, kolier. Goed geprobeerd, ik flow hier. Geïnspireerd door het West-Vlaams, je checkt dat. En yo, ik heb geen renmans flows niet meer. Maar wat vegetarisch. En yo, ze had er hier nu komen, yo, het is legendarisch. Probeer niemand te overtuigen, ik zeg geen activist. Iedereen doet wat hij wil, ieder pad hij kiest. Dat moet je een pad zijn, en dat kan ik me niet zien. En yo, ik verzin het zit in. Ik zin het in. Snap je? Ik zin het in. Ik zin het in ze dan. Ik zin het in. Ik zin het sterk aan. Zie je wel we een dikke nekdak aan? Dat staan nog wat. Oké.